hier hebben we Nina. Nina is kijk zo'n hoen als Soel van Vleenwieken. Ik heb witte herder. Nina die is al in blijde verwachting, die krijgt pups. Maar we willen nog even een echo maken om te zien dat alles goed is. En hoe volle pups dat ze krijgt. Want dan kan de baas daar even rekening mee houden. Zwart is het blaasje, dus dat is vocht. En dan laat je het puppy. De echo, dat is eigenlijk iets wat we omkaatst. Hè? Want als we zo die kop hebben, dan zendt hij dus hele hege geluidjes uit, die wij net jaren kennen. En die worden dan weer omkaatst in de buik. En die komen weer in die kop. En dan komen ze via de kop bij de computer. En die computer maakt er een beeldje bij. De hond die draagt 9 weken. 63 dagen, 9 weken, dat is het zo'n beetje. En als de echo maakt, dan kist dus Sjen onder grutte, kijk dat ze bij mensen doen, kist wel inschatten van nou, zo lang ben ze, zo grut ben ze, dan is het dus 2, 3, 4, 4 weken drachtig, bij wijze van spreken. Bij mensen zijn we zwanger, vrouwen zijn zwanger. En bij honden praten we over drachtig. Ze dragen pups in de buik. Nina die is nu 4 hele weken drachtig. Dus die pups zitten al 4 hele weken in de buik van Nina. En dat kennen we ook zien dus weer op de echo. Ze ben nu iets van 3 centimeter, iets heug uit. Dat betekent dat er toch wel tussen de 10 en de 12 pups in zitten. Dus het is mooi, dacht ik. Hè? Wow. Ja. Dat is echt wel een heel mooi groot aantal. Dat is lang niet altijd zo, maar het hangt een beetje van nou wat voor ras. Zo'n grote Zwitserse herder die had size wel minimaal tot 8 of meer dus. En soms zit er wel eens een uitschitter. Maar de lietsere hondjes, als nou een liets hondje saaf, een chihuahua of een pekineesje, die hebben net meer dan 2, 3 of 4 pups in de buik. Daar leidt in. En hier leidt in je. Ja, op in een beeldje. Op in je beeldje. Ja. Dus de werkkist kan klaar. Nou, hartstikke fijn. Alsjeblieft. Ja, Jansje bedankt. Ja. Graag in. Doei. Tot ziens. Doei.